Volgens vakbond FNV is het klip en klaar. De bezuinigingen van de gemeente Vlissingen op het armoedebeleid en het verlenen van zorg zijn doorgeschoten. Maar dit is wat mij betreft echt, en sorry voor het woord, maar de bloody limit. Als je ervoor kiest om iemand met een chronische beperking het kind te ontnemen, dan hebben we het niet alleen over onfatsoenlijk beleid. Ik vind dat een schending van rechten. En verder in het nieuws vandaag. ADHZ denkt na over sluiting polykliniek. En Helpdesk schiet bedrijven te hulp met energieproblemen. Goedenavond. Om kwetsbare inwoners van de gemeente Vlissingen te beschermen tegen het wanbeleid van de gemeente, moet de gemeenteraad in actie komen. Dat vindt althans vakbond FNV, die tijdens een speciale bijeenkomst schrijnende verhalen hoorde over allerlei misstanden in Vlissingen. Van beloftes die niet worden nagekomen tot dreigen met uithuisplaatsen van kinderen en van het mislopen van allerlei financiële voordelen, omdat een uitkering met een tientje omhoog is gegaan, tot het kwijtraken van allerlei e-mails, brieven en zelfs hele dossiers. De verhalen uit de zaal waren emotioneel, schrijnend. Het is geen incident. Er is iets structureel mis in Vlissingen rond het hele sociale domein. Er is beperkt geld, dat snappen wij allemaal prima. Maar uiteindelijk is het wel ook binnen de gemeente een kwestie van politieke keuzes of je voor deze groep wil gaan staan of niet. De bal is gaan rollen door het verhaal van Jennifer Hogendoorn uit Vlissingen. Zij vertelde in het televisieprogramma Kassa over de jarenlange vergeefse zoektocht naar ondersteuning in het huishouden, waarop de gemeente met het voorstel kwam om dan maar haar kind uit huis te plaatsen. Haar verhaal heeft veel losgemaakt en zelf hoopt ze dat er nu eindelijk iets gaat veranderen. Dit geeft een sprankje hoop. Dat hier nu mensen naar ons toe komen en ons willen gaan helpen. Ja, dat geeft eindelijk een sprankje hoop na zoveel jaar. Waar hoop je dan op? Ik wil een fatsoenlijk PGB krijgen voor ons gezin. Waarbij wij gewoon de ondersteuning krijgen waar je recht op hebt. En een kind uit huis halen, op welke manier dat dan ook is. Of dat nou pleegzorg is of dat het nou kinderopvang is. Je ontneemt mensen niet het recht om ouder te zijn. Mede dankzij het verhaal van Jennifer liepen de emoties gisteravond hoog op. Ook bij vakbond FNV. Ik merk hoe langer ik op dit dossier zit binnen de FNV, hoe schrijnender de voorbeelden worden. Maar dit is wat mij betreft echt, en sorry voor het woord, maar de bloody limit. Als je ervoor kiest om iemand met een chronische beperking het kind te ontnemen, dan hebben we het niet alleen over onfatsoenlijk beleid. Ik vind dat een schending van rechten, maar bij alle alarmbellen zouden af moeten gaan. Bij iedereen, ook in Den Haag, als gemeente deze keuzes maken. Kan het nog goed komen met Vlissingen? Het kan zeker goed komen met Vlissingen. Maar dan moet nu de politiek ervoor gaan staan. Dan moet de hele gemeenteraad unaniem zeggen tot hier en niet verder. En de FNV kwam ook met een huiswerkopdracht voor de aanwezige gemeenteraadsleden. Kom met moties om de levens van deze mensen te verbeteren en gebruik het enquêterecht. Daarmee kan de gemeenteraad afdwingen dat het dagelijks gemeentebestuur onderzoek gaat doen naar wat er precies misgaat hier in Vlissingen. En als een wethouder dan zegt van ja, het is sober maar adequaat. Het is niet adequaat en het is niet sober, het is armoedig. Dat zijn andere dingen. De gemeenteraad kan via het enquêterecht het college ter verantwoording roepen. Maar of die oproep van de FNV ook daadwerkelijk effect heeft, dat merken we pas op de eerstvolgende raadsvergadering. Dat is op 14 maart, over 2 weken dus. Het evenement Vlissingen Maritiem gaat definitief door. Doordat de gemeente vorige week pas besloot dat het evenement €100.000 subsidie krijgt, was het onzeker of het de organisatie nog zou lukken voldoende schepen te regelen. Eerder waren die juist afgebeld omdat de gemeente niet met geld over de brug leek te komen. Met 4 grote schepen denkt de organisatie nu een goede basis te hebben. Het evenement vindt begin juni plaats. Op de A58 tussen Arnhem-Muiden en Henkensand heeft een groot deel van de dag een file gestaan doordat wegwerkzaamheden van vannacht waren uitgelopen. Op het stuk weg was een nieuwe slijtlaag aangebracht, maar die wilde niet hechten. Daardoor moest de laag er vandaag weer worden afgehaald en opnieuw aangebracht. Rond 2 uur vanmiddag was dat gelukt en ging de weg weer open. Ziekenhuis ADHZ denkt erover na om de polykliniek in Zierikzee te sluiten. De gemeente Schouwen-Duiveland is niet blij met de plannen en heeft een brief op poten naar het ziekenhuis gestuurd.
Maar volgens het ziekenhuis is er nog niks beklonken. Ik praat erover verder met verslaggever Mark Rijk. Ja, waarom zijn die plannen er eigenlijk? Nou, de huisvesting die voldoet al geruime tijd niet meer aan de tijd van hoe het eigenlijk nu moet zijn. En ook heeft het ziekenhuis steeds meer moeite om de roosters rond te krijgen. Ja, nu is het al lang hoor dat de ADRZ het niet onder stoelen of banken steekt als ze naar een andere locatie willen. Daarover hebben ze regelmatig gesprek gehad met de gemeente, maar dat is altijd nog op niets uitgelopen. Nou ja, nu die roosterwijziging en het ziekenhuis, ja, twijfelt dus aan de toekomst over deze kliniek op Schouwen-Duiveland. Nou, het nieuws wordt in ieder geval door de inwoners wisselend ontvangen. Het zou rampzalig zijn als je naar Goes moet. Het is voor mij even ver rijden, maar de voorkeur is naar hier. Je kunt voor de deur parkeren en de behandeling lijkt wel of veel meer rust uitstraalt. Het is toegankelijker. Het is heel praktisch omdat ik hier de hele dag weg kan voor bijvoorbeeld bloedprikken en niet in de huisartsenpost waar ik normaal kom. Anderzijds snap ik wel dat clustering ook voordelen heeft. Mensen hoeven minder te reizen, maar je moet wel kunnen reizen. Dus mensen van Schouwen-Duiveland moeten wel vervoer hebben. Beetje onbegrijpelijk dat alles hier wegtrekt. Het pand staat er. Ik denk dat er ook heel veel behoefte aan is. We hebben een toch redelijk vergrijsde bevolking die niet meer zo mobiel is. We hebben ook nog een keer slechte busverbindingen. Dus ja, dat wordt wel heel lastig voor een hele grote groep mensen om zorg te krijgen. Ja, wisselende reacties inderdaad. Hoe gaat het nu verder? Nou, het ADRZ wil in ieder geval in gesprek met de gemeente. En wat ze ook willen is om te kijken, in gesprek te gaan met andere partijen. Om te kijken of de zorg op Schouwen-Duiveland of dat behouden kan blijven en kan worden. Maar ja, als je alle argumenten inderdaad zo hoort, ziet het er in ieder geval niet goed uit voor de kliniek en de toekomst daarvan op Schouwen-Duiveland. Mark Rijk, dankjewel. 34 mensen willen burgemeester Harold Bergman van de gemeente Middelburg opvolgen. Hij vertrekt volgende maand naar Schiedam om daar burgemeester te worden. De sollicitanten in Middelburg zijn tussen de 24 en 60 jaar oud. 7 vrouwen hebben interesse getoond, de rest is man. En de meeste kandidaten zijn lid van de VVD. Franse oesterkwekers zijn in Ierseke om met Zeeuwse kwekers kennis uit te wisselen. I come in Zeeland with Nate Bohr for learn different technique for product oyster and compare the French products of oyster and the Zeeland product. And we use a different system and it's very interesting. Ook de HZ is betrokken bij het project. Zij zien de Fransen dat ze nog wel wat kunnen leren van hun Zeeuwse collega's. Wij kijken ook naar een stukje duurzaamheid. Zij gebruiken plastic substraten hiervoor, die niet in het water komen, maar wel geoogst worden. En met het oog op de toekomst zou dat misschien ook met biologisch afbreekbare materialen kunnen. En de Franse kwekers blijven tot morgen, want dan staan er nog meer oesterexcursies op het programma. Een groeiend aantal ondernemers kan geen kant meer op. Hun zaak uitbreiden of verduurzamen kan niet, want het stroomnet zit vol. De provincie en Impuls Zeeland proberen nu de helpende hand te bieden. Vandaag lanceerden ze de Taskforce Netoplossingen. Zeeuwse ondernemers met energieproblemen kunnen daar aankloppen voor hulp en advies. Steeds meer Zeeuwse ondernemers lopen tegen de harde werkelijkheid op. Het stroomnet zit vol. Uitbreiden kan nu niet meer. En dat merkte ook deze ondernemer in Tolen. Wij willen groeien en wij moeten groeien. En ook een goede partner zijn voor onze klanten. En kan ik nog wel uitbreiden en kan ik wel mijn klanten blijven bedienen. Mijn klanten zijn vitale sectoren en ik ben een kritische toeleverancier. Ik heb verplichtingen, dus een enorme zorg. Het volle stroomnet confronteert ook haar buurman. Deze ondernemer heeft heel andere zorgen. Hij heeft te veel stroom. Het grootste deel gebruiken we wel zelf, want onze machines draaien erop. En een gedeelte zou ik graag terug willen leveren, maar dat is dus het probleem op het moment. Terugleveren kan niet? Nee, daar krijgen we geen toestemming voor vanwege de netcongestie. We moeten de installaties uitzetten, een beetje krom. De een heeft te veel stroom en de ander te weinig. Daar heb je Prinsen, dus dat is, laten we zeggen, 100 meter verder. Je zou denken, je rolt je haspeltje uit en je bent klaar. Met elkaar samenwerken, of zoals dat heet, congestiemanagement, is het toverwoord. Dat moet de problemen van bedrijven gaan verlichten. De nieuwe taskforce gaat ondernemers daarbij helpen. We gaan jullie ondersteunen. Waarom is dit nou zo ingewikkeld? Waar lopen jullie tegenaan? Nou, ik heb de kennis niet in huis, de wet en regelgeving. Het is ook iets waar ik helemaal niet mee bezig wil zijn.
Dus wat wij proberen te doen is op korte termijn lokale oplossingen stimuleren voor individuele bedrijven of een collectief van bedrijven. Bijvoorbeeld zoals hier 2 bedrijven, of dat kan meer op een bedrijfsterrein. En kijken hoe een oplossing achter de meter of via andere oplossingen gerealiseerd kunnen worden. Wat vindt u ervan dat er nu wordt meegedacht? Ja, geweldig. Dan kunnen we samen naar een oplossing zoeken. De oplossingen die hier gevonden worden, worden gedeeld op de website, zodat andere ondernemers met vergelijkbare problemen er hun voordeel mee kunnen doen. En ik praat erover verder met economieverslaggever Ilja Tuning. Die staat voor ons in Middelburg. Ja, die taskforce die nu is opgericht, die helpdesk dus voor ondernemers met energieproblemen, is geen initiatief van de netbeheerder Stedin en Tennet. Dat zou je misschien wel verwachten, maar is dus een initiatief van de provincie. Ja, want hier in het provinciehuis zijn ze zich rot geschrokken toen afgelopen zomer het stroomnet ineens op slot ging. En niemand zegt het hardop, maar tussen de regels door hoor je dat er van de netbeheerders veel meer actie werd verwacht. En dus nam gedeputeerde Debat het heft in handen, richtte deze taskforce op. Hij financiert deze taskforce en de netbeheerders zitten aan tafel en reken maar dat er druk op ze wordt gelegd. We vinden zeker dat de afgelopen jaren de netbeheerders te afwachtend zijn geweest. En we hebben sinds vorig jaar het bericht ook de contacten echt verstevigd. We zijn, nou ja, wat ik net ook al zei, boos geweest. Maar we moeten nu samen aan tafel. Ze zitten dus ook in de taskforce. Ze moeten meedenken. En dat betekent ook creativiteit. Dus als we dan verzinnen met elkaar dat je vraag en aanbod ook binnen een gebied bij elkaar moet brengen. En dan kan het antwoord niet zijn, ja, dat mag niet van de wet. Dan moet het antwoord zijn, hoe gaan we dat regelen? En gelukkig ervaren wij ondertussen dat ze zo aan tafel zitten. Ja, Ilja, iedereen aan tafel, dat klinkt mooi, maar gaat dit nou ook voor een versnelling zorgen voor oplossingen? Nou, dit kan een verlichting geven voor enkele bedrijven, maar het grote probleem wordt er niet mee opgelost. Het grote probleem is het stroomnet, dat is te klein, het is overbelast. Er zijn veel meer elektriciteitskabels nodig, veel meer hoogspanningsstations. Dat duurt jaren. Dus die hele uitbreiding van dat stroomnet waar iedereen op zit te wachten, ja, dat duurt nog wel even. Er wordt gezegd dat duurt nog wel 10 jaar. Ilja Tuning, dankjewel. Het was verspreid over de dag nogal regenachtig. Aan zee was het nog wel eens droog vandaag. Gelukkig stond wel een krachtige wind bij maximaal 10 graden. Morgen start droog met opklaringen. In de middag opnieuw kans op enkele buien. Zaterdag ongeveer hetzelfde beeld als morgen. En zondag weer een grotere kans op regen. En tot zover deze Zeeland Nu op deze bonusdag van het jaar. Een bijzondere dag, zeker voor de mensen die vandaag jarig zijn. Bij ons online een artikel met jarige Zeeuwen. Benieuwd hoe zij hun unieke verjaardag vieren? Je vindt het in onze app en op omroepzeeland.nl. En voor nu nog een hele fijne avond.